kijkers van harte welkom bij deze aflevering van Focus, een dagelijkse productie van het Nationaal Informatieinstituut. En in dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus, Chandrika Persat Santokhi en Ronnie Brunswijk, officieel nieuw presidentieel team van de Republiek Suriname. En alertheid geboden, stijgende COVID-19 besmettingen. Chandrika Persat Santokhi en Ronnie Brunswijk vormen officieel het nieuw presidentiële team van de Republiek Suriname. Nadat zij op maandag 13 juli bij acclamatie werden gekozen in de Nationale Assemblée, is het tweetal op donderdag 16 juli tijdens een bijzondere openbare vergadering van het parlement geïnaugureerd in hun nieuw ambt. Bij deze gelegenheid tekenden de uitredende president en vicepresident respectievelijk Desiree Bouterse en Ashwin Adin de proclamaties van overdracht. President Santokhi kreeg daarbij het ambtssymbool omhangen door zijn voorganger. Des Heren, spreek door mij. Zijn woord is op mijn tong. Israëls God spreekt. Israël rots zegt tot mij. Een rechtvaardige leider over de mensen. Een leider in de vrezen Gods. Hij is als het morgenlicht bij het opgaan der zon. Een morgen zonder wolken, door de glans na de regen, spruit jong groen uit de aarde. Ja, vicepresident Mike Adin Michael Ashwin, bent u bereid de proclamatie te tekenen? Ik ben bereid. Vice-president, bent u bereid om deze proclamatie te ondertekenen? Ik ben bereid. Dank u wel. En derhalve verklaar ik namens de Nationale Assemblée u, mijn heer Brunswijk, te zijn geïnstalleerd als vice-president van de Republiek Suriname. Dank u wel. Ik zweer dat ik middellijk nog onmiddellijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing tot president van de Republiek Suriname, ik zweer gehoorzaamheid aan de grondwet en alle andere wettelijke regelingen. Ik zweer trouw aan de Republiek Suriname. Zo waarlijk helpen mij God Almachtige. Waarlijk helpen mij God Almachtige. Met de weda's in mijn handen zweer ik, Chandrika Persat Santokhi, president van de Republiek Suriname, dat ik het hoge, maar vooral verantwoordelijke ambt van president van de Republiek Suriname conform de grondwettelijke bepaling naar eer en geweten zal vervullen. Almachtige God, sta mij steeds bij. Schenk mij kracht, gezondheid en wijsheid, zodat ik mijn land en volk met volle toewijding kan dienen. Om Shanti, Shanti, Shanti. En daarom wil ik u vragen of u dit door zal doen. De Heere kennen in al uw wegen. Dat zal ik
In mijn leven heb ik God aanvaard. Mijn leven laat ik me leiden door onze Schepper. En ik zal door hiermee gaan. Heere God, dank u Heer, dat u in de naam van uw Zoon Jezus Christus uw wonder hebt gedaan. Vader, de president, zo meteen Heer getekend, zal Heer van God uw weg volgen. Hij zal zijn paden op u kennen en daarbij zal u ze recht maken. Dank u Heer, dat u hem zegent. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn shalom. In Jezus naam, amen, amen. De president van de Republiek Suriname, de heer Bouterse Desiree Delano, brengt ter algemene kennis dat hij op heden, donderdag 16 juli 2020, de hem bij grondwet van de Republiek Suriname toegekende bevoegdheden en opgedragen verantwoordelijkheden aan de op maandag 13 juli 2020 door de Nationale Assemblée tot president gekozen heer Santokhi Chandrika Persat heeft overgedragen. Bent u bereid om deze proclamatie te tekenen? Ik ben bereid. Dank u wel. Proclamatie van 16 juli 2020 betreffende aanvaarding van het ambt van president van de Republiek Suriname. De heer Santokhi Chandrika Persat, door de Nationale Assemblée op maandag 13 juli 2020 gekozen tot president van de Republiek Suriname, brengt ter algemene kennis dat hij bij zijn installatie tot president van de Republiek Suriname in de buitengewone openbare vergadering van de Nationale Assemblée op donderdag 16 juli 2020 ten overstaan van de Nationale Assemblée in handen van de voorzitter de voorgeschreven eed heeft afgelegd en daarmede het ambt van president van de Republiek Suriname met de daaraan verbonden bevoegdheden en verantwoordelijkheden heeft aanvaard. Bent u bereid om deze proclamatie te signeren? Ik ben bereid dat te signeren. Dank u wel. Sterkte, heel veel kracht, er is veel werk te doen. Ik wens jullie beiden, zowel de vicepresident als u als president, heel veel wijsheid, kracht toe om de kaart verder te trekken. In de naam van God, dank u wel. Wij zijn er nu in een periode van de geschiedenis. En deze periode, deze ontwikkelingsfase, kon zeker niet uitblijven. Niemand kan ons dat ontnemen. En wij zullen ook laten zien, samen met onze coalitiepartners, dat wij de geschiedenis zullen respecteren. De harde strijd van onze Maron-voorouders, de weggelopen slaven en hun bevrijdingsoorlogen zijn niets voor niets geweest. Wij, hun nakomelingen, wij de moderne Bosnegers, ons Maron, hebben het pad van emancipatie afgelegd om vandaag te komen tot de inauguratie van een Maron als vicepresident van de Republiek Suriname. Als een bevrijdings trofee als teken
dat de Surinaamse samenleving nu ervan doordrongen is dat zij de coördinatie van de uitvoering van het regeringsbeleid kan toevertrouwen aan een Maron. Voorwaar een historische en een unieke gebeurtenis. Dames en heren, dit proces van bevrijding en van emancipatie, deze strijd als opgave voor deze migrantensamenleving met al zijn migranten, nakomelingen, zullen we in het belang van de welvaart en het welzijn beslechten. Niemand zal daarbij worden buitengesloten. Maar wij vragen van alle Surinamers eerlijkheid en oprechtheid. Masra we takiu grand tangi fu a young brother di si fu a uroko sayu pod natapiasko. Andre tru mi love you you moi tu na mi ai da bung fu you mi suku tru da o Da pisi doti pemide. Dat beloof ik. Dat verklaar ik en beloof ik. Laten wij de verantwoordelijkheid nemen voor onszelf, voor elkaar en voor ons land. Laten wij hebzucht, de drang naar macht en het eigen belang aan de kant zetten. Landgenoten, ik sta hier om u eerlijk te vertellen waar wij staan en waar we naartoe gaan. Die eerlijke boodschap is dat ons land ernstige problemen heeft en u dagelijks aan de leven. Alles is duurder geworden om te wonen, om te werken, om te leven. Levensmiddelen zijn duurder geworden. Bouwmaterialen onbetaalbaar. Medicijnen zijn soms moeilijk te krijgen. Kosten om te studeren zijn niet te betalen voor vele jongeren. Bus- en boothouders wachten op geld. Gezondheidswerkers, leerkrachten, ambtenaren en gepensioneerden kijken steeds aan het einde van de maand bezorgd of hun salarissen gestort zijn. De werkloosheid en de woningnood zijn nog groter dan 5 of 10 jaar geleden. Vooral jongeren zien hun toekomst somber in. We moeten eerlijk zijn en elkaar de waarheid zeggen. Ons land verkeert in grote financiële problemen. De staatskas is leeg. Er is schaarste aan vreemde valuta en SRD. En er hangt een torenhoge schuld boven onze hoofden. Instellingen die belangrijk zijn voor goed bestuur en inkomsten voor staat zijn verzwakt. De centrale bank, de belastingdienst, de douane en zelfs vele ministeries functioneren niet. De slechte financiële situatie is in de voorbije jaren telkens bevestigd door beoordelingsbureaus. Ons land is stelselmatig gedowngraded, tot begin deze week nog. De officiële schulden, binnen- en buitenlands, worden geraamd op 27 miljard SRD. De werkelijke schuldenlast is waarschijnlijk 2 keer zo hoog als we uitgaan van een realistische wisselkoers. Als we straks aan het werk gaan, verwachten wij een groter financieel gat aan te treffen. En de exacte diepte is ons nog niet bekend. Dat we vandaag voor u staan is mede mogelijk gemaakt door velen die voor en achter de schermen heel hard hebben gewerkt. We zijn hen allemaal erkentelijk voor hun inzet en steun. Zonder iemand verder tekort te doen wil ik 2 bijzondere groepen bedanken die in deze moeilijke COVID-periode onvermoeibaar hebben gewerkt voor de samenleving. Alle medewerkers in de gezondheidszorg en de ondersteunende diensten van de overheid, hartelijk dank.
Ook onderwijzers en docenten wil ik bedanken voor hun inzet om onderwijs te verzorgen onder deze moeilijke omstandigheden. U heeft onze jongeren gered. U heeft de toekomst van Suriname gered. Landgenoten, het is mijn eer en voorrecht om vandaag uw president te zijn. President van dit trotse Surinaams volk. Samen met u, samen met de kracht van de Schepper, gaan wij Suriname weer naar grote hoogten stuwen. Ik dank u. God zij met u. God bless you. God zij met Suriname. Many thanks. Dank u wel, president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. Ik vraag de begeleidingcommissie om de president naar de bestemde zitplaats te begeleiden. Een stijgend aantal COVID-19 besmettingen in ons land. Op woensdag 15 juli zijn maar liefst 39 personen positief bevonden. Dit is het grootste aantal positieve gevallen tot nu toe. Het brengt het aantal positieve cases in een week tijd van 665 naar 840, wat een toename is van 175 gevallen in 7 dagen. Deze ontwikkeling dient niet onderschat te worden. Wij moeten met z'n allen voorkomen dat het een vernietigende sneeuwbaleffect zal hebben op onze samenleving. Meermaals is nadrukkelijk erop gewezen dat ons land, gezien de beschikbare zorgfaciliteiten, een ongecontroleerde uitbraak niet aankan. Wij kunnen daarom niet blijven doen alsof COVID-19 er niet is of leven volgens de oude norm. Ook al zijn de maatregelen versoepeld, ook al hebben wij ondersteuning van Cubaanse en Nederlandse artsen, ook al ontvangen wij donaties en ook al worden er mensen genezen verklaard. Het betekent niet dat wij ons ermee moeten getroosten dat COVID-19 slechts een griepje is. Bewijzen zijn er overal van de gevolgen van COVID-19 in de wereld. Suriname is deel van deze wereld en deze effecten raken ook ons land. Om ook nog met een ongecontroleerde uitbraak geconfronteerd te worden, is zeker niet waar ons land op zit te wachten. En dit was Focus. Onthoud, was en ontsmet uw handen na elke handeling. Houd u de sociale afstand van 2 meter en draag altijd uw mond- en neusbedekking. Bedankt voor uw aandacht en tot de volgende keer.